Uit de reactie naar Orin spreekt zowel blijdschap als opluchting. Want de overwinning is binnen, maar het hier lieke goed ooskind in de knotsgekke wedstrijd. Ja, ik heb het vooraf van deze wedstrijd al gezegd dat Go Ahead, Cambuur Go Ahead altijd spektakelwedstrijden zijn in de laatste jaren. En ja, dat was dit geval wederom zo. Cambuur komt poerbest uit de startblokken en krijgt na 4 minuten al een grote kans. Paul Beekmans docht haast alles goed. Alleen nog het schot werd pakt door keeper Sergio Pat. Voor de wedstrijd is het verschil tussen beide ploegen 1 punt in het voordeel van Cambuur. En de Leeuwters binnen verst van plan om daar 4 van te maken, want kans op kans wordt gecreëerd. Mooie knal van Alexander Prent, maar het bloedt 0-0. En pas na een kwartier het eerste gevaar voor de goal van David Meul. De vrije trap van Schuurman, scherp voor de goal en daar zit Koen van der Biezen. En de eerste de beste kans voor de beziekers is dus raak. Het in de verhouding zien, maar het docht er net daar. Het zijn geen uitgespeelde kansen door de kwaliteit van de tegenstander. En dat gebeurt ons eigenlijk te vaak. Dat we bij een corner of bepaalde momenten dat we geen goede keuzes maken. En dat moet nog een stuk beter. Maar dan worden de Leeuwters geholpen door Kevin van Diermen. Die maakt het binnen 4 minuten 2 hudde-uitredings. Eerst is Heze de klos en daarna is Paul Beekmans het slachtoffer. Van beide uitredings krijgt Van Diermen giel en hij moet dus maar reed naar de kant. Dat betekent dat Cambuur maar een man meer op jacht gaat naar de liekmakker. Maar dan moet je net op deze wijze verdedigen. Antonia jouwt de bal op Van der Biezen. Die start van eigen helte. Jimbo de spul dus en hij kan vrij terugrennen. Turk nog wel in de achtervolging, maar Van der Biezen bloedrestig 0-2. En in de herhaling is goed te zien dat het absoluut geen boetespul is. Verkeerd inschotten door Turk. En Van der Biezen, de topscutter van Go Ahead, is degelijk in zulke situaties. Je mag in zo'n situatie dus nooit op buitenspel stappen en Van der Biezen schiet een 0-2 binnen. Ja, dat is een flinke domper en dat zag je ook even bij de jongens. Ja, want ook omdat je op dat moment al met een man meer op het veld staat. Ja, dat klopt en dat mag ons niet gebeuren. De eerste helft zit er haast op als Cambuur zijn grootste kans krijgt. Beekmans op de Vries en dan Diaz. Hoe krijg je hem oer, zoen je sissen, maar hij mixt 4 te heeg. En dan lijkt het een wedstrijd van neer te worden. Maar de eerste helft is nog net voorbij. Het is 4 in blessuretijd. De Vries kopt terug en dan Luiring, 1-2. Zo komt de ontsluitingstreffer er toch. Hoe belangrijk is het dan het moment op slag van rust dat jij de 2-1 binnenkomt? Ja, ongelooflijk belangrijk. Nee. Nou ja, kijk, het geeft je wel, denk ik, zeker met een man meer, die boost voordat je de rust ingaat. Dat je eigenlijk nog 1 of 2 goals kan maken. En als je bij 2-0 de rust ingaat, ja, dan wordt het toch nog een stuk moeilijker. Dus, Cambuur krijgt door de goal wat rest, maar het wil in de tweede helft zo vlug mogelijk op Liekese Heeg te komen. Maar werken de minste kansen er net in. Guit, de Vries en Heze, ze krijgen alle 3 de bal net tussen de pjelen. Maar na een uur is het wel raak. Martijn van der Laan had een knappe actie aan de linkerkant, vindt Alexander Prent en die zit keurig binnen in de 4 hoeken. 2-2 en het eerste doelpunt van Prent in het shirt van Cambuur is een feit. Hij begon de wedstrijd als rechtsboeten, maar nu vanaf de linkerkant en hij maakt het prima aan. En dan maakt het Cambuur Hielendalgebroek van de man meer op het veld. De bal gaat mooi roen, de vrije man wordt voen en dat is Beekmans in dit geval. Die zocht Mark de Vries voor de goal en op Beb Bakhuis-achtige wijze kopt hij de Vertjinne 3-2 binnen. Dan is het dus niet aan de hand van de thuisploeg, want van Go Ahead had Cambuur absoluut geen leien meer. De beziekers spelen alleen maar de lange bal en hoop je dat er een keer goed valt. Daar moeten de Leeuwters net om mooi werkje, maar dat doet ze vol. Weer een verdedigingsfout en Van der Biezen profiteert optimaal. Uit het neer is het zomaar 3-3 en dan lijkt het toch nog mis te gaan. Tegen 10 man krijg je 2 goals tegen. En ik geloof dat David 4 ballen op goal heeft gehad, waarvan 3 dat hij uit het netje heeft kunnen halen. En dat mag ons niet gebeuren. En daar moeten wij vanaf. Je begint goed, je moet jezelf belonen door doelpunten te maken. Je moet die druk erop houden. Ja, en dan geven we toch te gemakkelijk geven we dingen weg. Maar de Leeuwters tonen een mentaliteit en in de ultieme slotfase wordt er toch nog woen door deze goal van Mark de Vries. Even wordt er nog twijfelen of de scheidsrechter de goal wel goed kaart, want de Vries liekt de bal uit de hand van de keeper te tikken. Maar dat is net het geval, het is gewoon 4-3. Ik ging het duel aan en hij laat hem los en hij valt mijn voet. Ik dacht, ik ga hem eerst binnen tikken voordat hij gaat fluiten. Als hij fluit, dan beperkt, maar ik denk, tik hem eerst maar binnen. Want ik wist niet wat er gebeurde.
Dus ik denk tikken we eens binnen en dan zien we wel of hij wel of niet fluit. De frustraties rinnen dan heeg op bij de Eagles en daar wordt Guit het slachtoffer van. Een wierde onslag van Joep van de Ouweland en scheidsrechter Makkeli kind net oors als Reert Jaan. Ze eindigen de beziekers maar 9 man en docht Cambuur hele goede zaken in de strijd om de play-offs. Ja, zeker. Ik bedoel, we gaan over Volendam heen. En Go Ahead stond een puntje onder ons als ik het goed heb. Dus daar heb je ook weer wat speling op. En je staat nu op de 5e plek. Dus het gaat de goede kant op voor de play-offs.